Een zwithok, huskes en klaaikemers. Voetbalclub Harkemasse Boys is on het verfriesken. Rondom het sportpark komt overal de Frieske taaltje in. Bijna alles was maar bedenken is van wc's naar huskes, kleedkamers naar klaaikamers, speelhoek naar bejaardershoeken en ja, dat soort dingen al hier. Ik ben grutsk op deze club, maar we zijn ook grutsk op Frieske taal. Want ja, we spreken het al hier en dat zei ik, het maakt het dus één taal meertaliger dan de rest van Nederland. De voetbalclub maakt het deel uit van de AFU-campagne Praat maar Friesk. Maar als doel om de taal nog meer op de kaart te zetten. We hebben soms toch wel de neiging om het snel in het Nederlands te beginnen, uit fatsoen of uit gemak. En als je het Fries meer om je heen sjuggen, dan ben ik neigd om het sneller te spreken natuurlijk. En het voelt natuurlijk fijn als je je eigen memmentaal broeken kennen, want voel je toch meer binding met elkaar. Ja, ik vind het dus wel leuk dat je krijgt even oren worden broeken dan gebroekelijk. Dus fretterij, dat is, bij de snacks, dat vind ik een hele leuke. Zwithok, dat is heel letterlijk natuurlijk, heel lekker zwitten in een bepaalde ruimte. Harkemasse Boys komt uit in de derde divisie en is daarmee de heegstspelende amateurploeg in Friesland. Wat betekent dat ze het ploegen spelen matten uit heel het land. Maar begrijpen die de nijebjodden dan wel? Voor ons is het logisch om het Fries te begrijpen en ze stellen dan die vragen, wat is dat? Zwithok of bejaardershoeken? Nou, maar zit ik nou proberen uit te spreken, dat is al mooi genoeg. Maar ik wil wel een grappige onderwerp om even te bepraten in de bestuurskamer dat ze op bezoek binnen.